gaat. Binnen hier, nou, ben we alweer bezig met de gevolgen van de riedsverkiezingen die er dan binnen. Want dan moet er naar je college vorm worden enzovoort meer. Jeffrey Graasma van de PVV, rietslid in Kaspen, die hebben we aan tafel zitten. Goedemorgen, Jeffrey. Goedemorgen. Wij zitten bij tutoyeren. Dat moest u zelf weten wat doet, want ja, dat leidt nog eens wat beter. Praat ik wat makkelijker, best ik wel vaker geweest, wat dat betreft. Wij gaan in de tijd en de dag, muziek elke keer even naar Rierslid onder tafel te krijgen, om eens even te praten over wat gebeurd is al rond de periode en ik naar de takkomstation. En nou, vandaar dat je er even bent. Eerst even, dat wist een eenpitter hè, in de Rier. Ja, klopt het. Ja, In de gemeente Rier dan, hè? Op Eftergroen ben je meer mensen vanzelf. Ja, precies, in de gemeente wel. Dat wist in de voor de verkiezing is je maar kiezen. Ja. Vlak daarna had er zei van Jeffrey neemt op van mijn oor. Ja. Dat was wel een mooie move. Nou ja, wie dat van tevoren betoogd? Nee. Dat wie net van tevoren betoogd. Dat hier de liefst ik net zo invlechten vanzelfs van tevoren. Dus nee, dat wie de nee wie dat ook conclusie en is dat eruit kan. Ja, maar waarom wie dat? Want hij die het toch al goed. Wis, die het hartstikke goed en nog steeds. Ik zei ook op Eftergroen, daar hebben we een heel soort mensen nog en weer onder minheid en die doet het perfect. Maar hier zit ik in de provincie de douane en die zei het van ja, dit is een stedelid, together met me. En die zei van dat is wel genoeg, had ik me daar volledig op focus ken. En die vindt dat denk ik qua niveau daar in de steden vindt het ik wat noffelijker dan in de gemeente. Daar kennen toch wel wat meer zijn IQ, denk ik. Dus ja, hier focust hem daar volledig op. En dan op Eftergroen nog een beetje bij de gemeente. Ja, maar meer zijn IQ, hoe bedoel je dat? Nou, qua onderwerpen enzovoort. Ja. Dus het is in de gemeente is het toch vaak toch wat lietere, compactere onderwerpen die een soort impact hebben vanzelfs. Alles had impact. Maar in de provinciale steden gaat het toch wel wat over bredere onderwerpen. Met meer aspecten, meestal om bar komen enzovoort. En ja, op die manier kan het dan toch wat beter zijn. En dat is het allebei vergelijken, want er zit één in steden en in de Rier. Ja, klopt. Wat je die ambitie naar uit? Wat vind je het leukst? Nou ja, ambitie, dat wil ik net zozeer. Maar ik vind beiden leuk. Wat ik zeg is het verschil tussen beiden, dat vind ik wel noffelijk eigenlijk. Dat het net heel wat op elkaar lijkt. Dus dat is beide wat vergelijken kenst en combineren kenst. En ja, ik doe mijn ding. En in de gemeente is het wel druk, maar ik in mijn eentje. In de gemeente Rier, om daar echt in de rietsgeerkomsten alleen nog te zitten. Dus ik kan net alles oppakken. En dat haak ik heel goed terug. Maar dan was de kernmeidje van was het wichtigste vindt en daar gist dan op inzetten. En dan de rest ja, daar moeten we toch eerst van groeien om dat alles op te pakken. Ja. Even hoe die staten, hè, want ik lees in de kranten ik wel dat de oppositie toch wel wat klaagt hoe het gaat. In de steden? Ja. Op? Nou, dat er eigenlijk weinig onderwerpen binnen en dat de vergadering uitsteld worden. Of, ja, op die manier. Ja. Nee, dat klopt. We hebben wel eens geerkomsten, dan zit er net vol op een rol. En dan maar we een paar maand wachten en dan in één keer is de agenda extreem vult. Dus ik denk dat dat bedoeld wordt dan. Dat is net altijd heel goed managed. Maar ik zeg er gebeurt toch in de provincie genoeg? Vanzelfs, ja. En nou ja, dat zeg ik. Hè. Dus dan later is de agenda wel heel vol zetten. Dus daaruit kenst herleiden dat er wel een soort bad. Alleen nog zie het wel wat meer spreiden. Dus hollen of stilstaan. Ja. En waarom in de gemeente? Agasman is een gemeente die, nou ja, in die regio is PVV, maar ik Forum voor Democratie de vorige keer had nogal wat stemmen gekregen. Forum voor Democratie is inmiddels omdoopt dat een zelfstandige Rierslid. Ja, Albert van Dijk. Albert van Dijk, die komt ik nog eens een keer. Maar hoe sjoeft door de takkomst? Want je zit er nou maar in, de vorige keer ik in. De keer daarvoor weet ik eigenlijk net zo goed dat je me er niet ziet. Ik denk het haast net. Nee. Wat verwacht? Want Jim zit er nou, als ik het Jim haal, en dan zit ik op PVV, zit nog landelijk in de regering. Ja. Nou, dat kerst van onze vrienden, maar die had natuurlijk vorig jaar best de grootste partij. Had je het idee dat je hem dat ik wel een beetje herhalen kennen? Dat je hem denkt, nou, misschien wel van 1 en 12, misschien wel 3. Nou, ik denk het wel. Die verwachting is er wel. Want we kennen bij de Tweede Kamerverkiezingen kon ik heel duidelijk de uitslag zien in Achtkarspelen. Van hoeveel mensen had er bij de Tweede Kamerverkiezing stemt heen op PVV. En weten wie ik gewoon de grootste. Wel redelijk 4 uit de grootste haast.
Dus dan... gaan we denk uitrekenen naar rond de zetels dan? Wat zullen er ongeveer gebeuren kunnen? In Achtkaspen in de Ja? gemeente, nee, Ja? zo specifiek hebben we dat nog net berekend. Dat kennen we nog een keer doen. Ja. Maar de verwachting is in elk geval wel dat die trend zich dan terugzetten kan naar de gemeenteriesverkiezings. En dat we daar dus een stuk of wat meer zitten krijgen kennen. Maar in de gemeente en lokaal zitten we wel met een oording. En dat is dat er lokale partijen meedoen in lokale verkiezings. Een heel soort kiezers die denken ten eerste dan vaak wel van, nou, misschien staan die toch wat dichter bij u. En ik denk dat dat echt een misvatting is. Als het even een met name, denk ik. Ja, maar ik denk dat dat echt een misvatting is. Want, ik als rietsleden van de FNP staan ik gewoon in de miniskip. En dan zullen we krijgelijke goed zo tegen mogelijk bij de meesten steen kennen. Nog los van dat de PV ik pleit voor directe democratie als referenda enzovoort. Dus dat jouwt en ik gewoon dat we juist de mening van het volk willen. Dat één, maar twee, in de gemeente die lokale partijen, zei ik, en dat bij de lokale verkiezings meesten toch wel denken van het is net wichtig genoeg. En dat ze om die reden dan thuisbloeien. Dus dat ze bij de Tweede Kamerverkiezings wel stemming gaan, waaronder PVV'ers, waar toch dus die PVV zo groot worden is. En dan bij lokale verkiezings dat ze denken van, nou, is dat wel wichtig? Want ik daar vaak wel naar het stembureau. En wie beziek je heel tijd weer om duidelijk te maken van ja, dat is wichtig. Want dan zullen we nou dus maar meer meesting zitten en dan zullen we wat meer in beweging zetten kennen. Ja. En wat is die grootste wapenfeit van de ouderen? Nou man, dat zei ze van nou, daar ben ik echt even, daar ben ik grutskop. Wat er bad is. Ja, in de hier. Ja. Ja. Ik denk wat Juster, mag ik goed zeggen, jij Juster, Tonsje. Wat er toen bad is, toen hebben we de centrumregeling besprutsen. En dat gaat over de urgentieverordening. De urgentieverordening dat zei van de moeten een aantal urgente groepen moet aanwezen worden bij het bouwen van nieuwe wenten. En die moeten dan een soort van varang die krijgen op die nieuwe wenten. Die urgentieverordening die komt er aan een paar maand. Maar die centrumregeling die zei van de uitvoering van die urgentieverordening dat zou te met een aantal oren gemeenten moeten. Eigenlijk een soort van mienskippelijke regeling. Een beetje FUMO-achtig, hè? Dat is ook een mienskippelijke regeling. Nou ja, nou hebben we het Tonsje, die had ik mij initiëren, Albert van Dijk die had het initieerd. Een amendement initiëren die zei van wie moeten bij die centrumregeling, maar we er wel voor zorgen dat we nog een heel soort sessenskip hebben als individuele gemeenterieën. Dat is dat net in zo'n mienskippelijke regeling uit handen juist, want dan hebben we wel hele grote gevolgen als het gaat over het aanwijzen van groepen die het urgent binnen en waar net. Dat maken we net uit handen aan. Nou ja, er staan nog een aantal punten in het amendement wat ik wichtig wie. En daar ben ik wel grutsk op dat er doorheen gekomen is. En maar al wacht je wat daar het effect van wijzen zal. Want de andere gemeenten die kennen ons nog steeds van ja, daar doen we toch niks mee. Want het is maar een chance wie is eigenlijk op de centrumregeling die we inzien. Ja. Maar er zit alleen nog een één Peter, had dus dit inzinnen. Ja, nog maar meer partijen. Ja, maar meer partijen. Maar als we daar rond de eerder besjoest, hè, van... daar zit in de oppositie, best een eenling. Hoe blijf je gemotiveerd? Want er zit net onder knoppen. Nee. Je krijgt net zoveel verhoor. Nee, dat klopt. Daar moeten we echt eerst wat groeien. Ja. Dat is heel wichtig dat mensen dat ik echt wil terughouden. Dat in een eentje dat is net hulpvol teweeg brengen kenst in dit systeem van een coalitie en een oppositie. Nee. De coalitie had het altijd eigenlijk fascisme, dus dan is dat heel dreig. Maar waar ik mijn energie dan wijhelje is dat ik toch wel elke keer weer zeggen kan wat ik vind. Opkomen kan voor de mensen die toch op u stemt als PVV. En dat ik toch mij aan ken onder oren partijen en waaronder ik de coalitie en het college van waar we graag heen willen. En dat waarschijnlijk vaak doen ze daar net wat mee. Dat helaas mag ik dat vaak concluderen. Maar ik had dan toch die boodschap mij aan kent. Ja. En in de hoop ik dat een heel soort orenborgers dat ik jaren en die dan denken van ja, die gemeenteraadverkiezing die ben toch wel wichtig. Dan leer ik de komende maart 2017 dan toch maar stemmen. En het leerst op de PVV dan vanzelfs. Ja, nou ja, ik ben waarschijnlijk in een lokale partij, gemeentebelangen aan Kaspeland ben je misschien wel kwijt, want die besteedt ze stadig gewoon net meer. Ja, ik weet net zozeer hoe dat achter de schermen, daar werk ik het natuurlijk bij hun. Maar, dat is nog in je oor. Ja, voor de schermen is er inderdaad nog maar één rietlet oer. Dus ja. Nee, ik bedoel eigenlijk, dat is een beetje, die visie denk ik wel een beetje in dezelfde fever als je hem, toch? Dat weet ik net. Nee? Misschien wel van die mensen die het, wat ik eerder zei, van die denken van lokale partijen die staan dichter bij us. Mm-hmm. Misschien dan wel, maar ik zei van dat is net reëel om dat te denken.
Maar aan de andere kant dat ik zorg van hoe het GBA en ik de FNP opereert in de gemeente Rieën, qua standpunten, qua beleid, ja, dan staan we echt dag en nacht ten oermekoren. Dag en nacht verschil. Ik heb een paar dingen onja waar dan het verschil zo duidelijk is. Big Leagues dwarsmeet, Big Leagues die urgentieverwaardering die ik krijg onjoeg. Dus het onwijzen van wat urgent binnen en wat net. Het Riek had daar al een vastzetje van Joon, maar ik zei in de gemeente hier van ja, maar daar kunnen we ik wat van vinden. En dan ben ik eigenlijk de enige die het zei van er is één groep die het echt op één staat die het urgent is. En dat zijn de mensen die het us keersen ha. En waar ben dat? De burgers van de Kaspelen. Die ha us keersen, die ha us der del zet in de gemeente hier. Dus dat is de allereerste groep die het urgent is. En daar stink eigenlijk in mijn eentje stink daarin. Maar wat vindt de rest dan? Welke groep maakt dan voorrang? Hè? Nou, Big Leagues, ik ga Aron de Tongersdijk, de PvdA ga ik bevredigen. Van wat vinden Jim je van? Want zie haar onder oren, overigens, ik dat amendement haar ze mij in over de onpassing van die centrumregeling. Maar zie zijn van dit maar we dwaan ik, omdat uw jonge Rijn die haar wenten nodig. Die ben op ziek naar wenten en die maar wen rond haar. Dus dan maar we verbouwen. We moeten allemachtig bouwen. En ik zeg van ja, er is druk. Jonge Rijn had wenten nodig, absoluut. Er mag wat voor dwaan. Maar we moeten net onbeperkt en blindelings bouwen. We moeten dan ook weten wat in die wenten gaat. Want op nota is er ook gewoon bouwd. Het is net zo dat er geen huizen gebouwd worden. Die worden er bouwd, ik in de Kaspelen. Alleen er is geen zicht op wat erin komt. En dan liep het krek alsof de opjeften van de jonge Rijn en van uw eigen borgers in de Kaspelen dat het maar bloedt. Omdat, ja, we weten net wat erin gaat. Dus dan zeg ik, en dat is net nee, dat bad Big Leagues ik in Lemmer in de Frieske Marden. Er wordt een week wordt er del zet en dan zei de gemeente hier, deze nieuwe week is alleen nog van mensen die uit Lemmer komen. Die hebben voorrang bij de keep of het hier van deze wenten. En ik denk dat we absoluut ook die kant op moeten. Eigen bewoners eerst. Ja. Dat is een beetje het verhaal. Nou ja, als het scherm was, dan ja, dat vind ik prima. Ik denk het wel. Ja. De meesten nu de keers naar in als geval. Ja. Ik zie die speeltje van de partij. Van de week heb ik de rel gehad rondom de FNP'ers, maar hun speeltje die net de Tweede Kamer niet mocht. Ja. Komt zo de Tweede Kamer saïn? Wat denkst? Ik had nog net bezocht met dit speltje, mag ik zeggen, want ik had hem nog net heel lang. Ik denk een jaar ongeveer. Oh, oké. Ja, waar weet dat ik binnenkom. Overigens is dat wel belachelijk vanzelfs. Ja, zelfs ik vind dat ik. Het is maar een pompenbletje wat ze ophouden. Dus dat refereert net om een bepaalde partij of wat dan ook. Ze let ik daar omdat het verkeerd is. Hè? Nou, het is wel een leuk stukje in de Louter. Zo'n gek stukje dat stond van de zitting in de bleerte kont op de tribune. Want hij moest die zak en klomp met. En toen kreeg ik van de NSC een harnas. Dus, maar goed. Heeft er hartstikke een oproep die les om mensen om zich op te jagen, voor ballist te komen. Ja, daar ben we druk mee aan. Ja, hoe rent dat? Aan de ene kant goed. Aan de andere kant ook rijden dan? Ja, we zijn al net heel lang dwanen met die werving. Dus als we nou zorgen van wat we onnota ophellen hebben, dan ben we er zeer tevreden over. Maar we doen het breder, we doen het in de hele provincie. We doen in mei om 4 gemeenten in principe. In de Kaspelen ben we er ook tevreden over onnota. Maar het moet wel echt verder groeien. We hebben wel echt meer mensen nodig nog om een goede liesdel te zetten. En daar ben we dus er ook mee dwaande. Want de PVV'ers die het landelijk op u stemt hebben bij de Tweede Kamer, die moeten zich ik beseffen dat stemmen net meer genoeg is. Op het moment dat een partij groeit, dan betekent dat dat ze mensen nodig hebben om zich actief in te zetten. Want oors dan, ja, die kan wel stemmen, maar dan ben je mensen om die stemmen te vervullen. Dus dat hebben we mensen zich echt realiseren. Ja. Nou, dat is het probleem landelijk al, toch? De zandridder zitten en wie eigenlijk scrabben om die lijsten helemaal al die stoelen bezet te krijgen. Maar daar heb je nog geen probleem mee naar Kaspelen. Nee. Nou, landelijk slag het ik nog heel goed, maar het is inderdaad, als er nog meer wisselingen komen, dan rekt het de lijst aardig op. Ja. En dat is gewoon het kernpunt, denk ik. Meestal moet beseffen dat het ik echt actief, dat ze er een deal nemen matten, want anders dan slag het net. Dan ben je, sorry. Nee, maar dus kijk, we keurig even van wat jou op je energie. Hoe zoest oren, vooral ik jongeren, enthousiasmeren willen voor de politiek? Heb je een programma in Nagekast van mijn kennis met de politiek of zo, hè? Dus maar in de kist maar de rieën. Hoe krijg je de jongeren erbij? Dat ben ik nog in de skierig naar. Ja, er is een cursus politiek actief nou in Kaspelen. Die volgens mij begint die om mij 2 weken ongeveer.
En Jonge Rijn die kennen zelfs ik een deelnemen. Jonge Rijn kan zich ik opjaan bij us, want wie hebben we als partij hebben ik een klaske. Dat doen we provinciaal met alle gemeenten. Ja. Daar verzamelen we dus alle nieuwe kandidaten of mensen die het zich eventueel actief inzetten willen. Dat kan altijd nog verhoren, had ze ervan gedacht hoe verhoren. En in dat klaske doen we ook trainingen, debattrainingen, allerlei soorten van trainingen. En het ben gelijkgestemde bij elkaar. Dus ik zou zeggen, Jonge Rijn, dat jou interesseert binnen in de politiek. En misschien ik in de PVV of in elk geval in een wat rechtser gedachtegoed. Ja, jou op, zou ik zeggen. Als de Jonge Rijn, maar bist toch het jongste raadslid van de Kasma? Nee. Kijk niet. Nee, sowieso Anne Douwe van de FNP. Mag ik even denken. Rink Schootstra van de CDA, dat wie eerst ik, maar die is nou vervong. Dus nee, dan ben ik net de jongste. Net de jongste. Nee, Hoe jong bist je? 24. 24. Nou, dat vind ik toch wel lekker jong. Ja, precies. Ja. Oké. Ja. Nou, wat is het verschil tussen de landelijke PVV en de lokale PVV? Me horen worden van, als je mijn programma schreeuwen aanstaan van de riedsverkiezingen, moet je hem dan heel bord letten op wat er landelijk zijn wordt? Nou ja, net in de zin van dat wie taststemming vreeg je maar te oer van wat vind je nou tot in detail van of wat dan ook. Dus op het moment dat je in de grote lijn het met elkaar eens bent als lokaal bestuur en als landelijk bestuur, ja, dan slagen dat ik al gauw dat het programma ik in datzelfde stramien schreeuwen wordt. Hè? Dus dat is net zo lastig, denk ik. Maar wie hebben wel bepaalde nuances over wat er hier lokaal speelt voor zelfs. Ja, en daar focussen wie dan ik wat kan. Als landelijk zo bijvoorbeeld, nou Wilde die profileert zich bijna uit, vooral op het asielvraagstuk. Hè? Ja. Migratie en zo. Ja. Nou, dat is iets wat in Agasma denk ik veel minder speelt. Nou, net echt. Nee? Net echt. Nee, dat is voor u zeker tiergewichtig. Maar speelt dat wel in Agasma? Ja, absoluut. En het is deels is het voorkomen van dat het nog meer speeljen gaat. Daar zetten we heel bot op in. Maar op dit stuit speelt het al heel breed. En dat gaat over de opvang van mensen, opvang van asielziekers, de huisvesting van statushouders. Valt ik onder die urgentieverwaardening wat we krijgen hier. Ja. Statushouders die worden ik zien als urgent. Dus die komen daar ik in aanmerking. Maar het gaat ook om de opvang van AMV'ers. Maar dat vind je hem net urgent. Nee, we vinden, als we het aanzetten, de mensen die dus de del zetten hebben in de gemeente, die kiezers, Nou, dat is helder. uw burgers, dan vinden we dat het wichtigst. Maar het gaat in de gemeente gaat het om AMV'ers, dat binnen alleenstaande minderjarige vreemdelingen. Werd als landelijk just gemiddeld wij toch wel van een heel soort problematiek zwaargert, deze groepen mensen. En daar maken we nou in Kaspelen een groter part van opvangen. Dat had de provincie, dat je nu zijn. Dus het speelt wel degelijk en heel breed in Kaspelen. Okay, goed. Nou, Jeffrey, had je nog wat geest? Nee, ik vind het reuze interessant. En ik ben heel benieuwd hoe het richting de verkiezingen, riedsverkiezingen gaat. En ik wil een beetje eens keer hoe het landelijk al je uitpakt. Maar daar kunnen we vanuit Kaspelen net zo vol aan de waan in het sekse deel. Wil jij er wel weer van hier? PVV-riedslid Jeffrey Graasma, tegen dank voor je komst. Tegen dank, daar komen we mocht.